Ja, heel goed zeg. 어머니가 유산으로 남긴 프랑스 시골 마을의 대저택으로 이사를 가는 시몬과 그녀의 가족들. Nou, wat is het? 그들은 이곳에서 새로운 삶을 꿈꾸었지만 낡고 초라한 저택을 보자 금세 실망하게 되죠. Hebben we het nou mooier gemaakt dan dat? Nou ja, een beetje misschien. Nou, gooi nou. Nou ja, weet je moet er ook een beetje doorheen kunnen kijken. Hier, heb je. 다음 날 Ik ben in een T-Rex. 시몬은 장을 보기 위해 마트에 방문하는데요. 이때 Pardon. Celle-là, j'essaierai pas à votre place. Vous devriez plutôt prendre la Saint-Jacques. Et voilà. Faut la goûter, celle-là, elle est superbe. 잘생긴 청년의 호의에 내심 심쿵함을 느끼지만 Oh, kom op, dat kan je toch niet doen? 이내 Waar is je zus? Weet niet. 딸이 사라진 것을 알게 되고 Zus? Susanne! Zus, jezus, verdomme, waar was je nou? Ze was op de speelgoedafdeling. 다행히도 한 남자의 도움으로 무사히 딸과 재회하게 되죠. 그렇게 시간이 지난 후 새로운 학교에 입학한 수잔과 바스티안. Ja, we kunnen. Oliva. Toch, pap. Doei, pap. Ik heb er 5. 시몬은 바쁜 남편을 대신해 아이들을 학교에 바래다 주는데요. Et voilà mes nouveaux élèves. Bonjour. Suzanne alors, bonjour. Bastien. Et vous allez revenir les chercher à 17h pile. 아이들이 학교 생활에 잘 적응할 수 있을까 하는 걱정과 함께 발길을 돌리던 중 우연히 차 안에서 오열을 하는 한 여자를 보게 되며 우려 섞인 표정으로 그녀를 주시합니다. 그렇게 고단했던 하루를 마무리하며 그날 밤 외식을 하기 위해 가족과 집 밖을 나서는데요. 식당에 들어서자 분위기는 급 반전되고 Bonsoir. 이방인들을 보는 듯한 마을 주민들의 낯선 시선을 느끼게 되죠. Zullen wij een flesje? Ja, lekker. Ik bedoel dus niet dat we nu al aan het verbouwen zijn. Dis donc, ces dames, il y a des gens qui voudraient pouvoir se parler ici. Hein? En France, ce sont les enfants qui obéissent aux parents et pas le contraire. 그들은 사장의 냉담한 반응에 당황하며 이내 한 남자를 보게 되는데 Bonsoir. Heeft het gesmaakt? Goed dat ik u hier zie. Ik ben totaal vergeten u te bedanken. Ja, ga zitten. Wijn? Madame, partij. Ja, Blondie. Moet jullie niet flipperen? Nou, dat vindt die mevrouw achter de bar niet zo'n goed idee. Oh nee. Marie, donne un peu d'argent à ces enfants. 피터의 도움으로 아이들은 다시 활기를 찾게 되자 부부는 그에게 호감을 느끼며 서로 대화를 이어나가기 시작합니다. Wat was Juliette van jullie? Juliette was Simone's moeder. Ik wist niet dat ze kinderen had. Jullie hadden geen contact? Nee, Hoe gaat het met de verbouwing? Het is vast een hele klus, toch? Een paar extra handjes zouden we goed kunnen gebruiken. Ik zie wat jij niet ziet en het zit pal voor je. 인테리어 업자였던 피터는 에릭의 고충을 듣자 상태를 확인하기 위해 그의 집에 방문하는데 Nou jongens, dat ziet er helemaal niet zo slecht uit. Hier en daar een balkje vervangen, houtrot. Boven willen we ook gastenverblijven maken. Ja, dat kan. Moeilijkste klus is de elektriciteit. Moeten we vergunningen voor aanvragen. Wordt een hele klus, maar kun je aan mij overlaten. Hoeveel land heb je eigenlijk? We hebben 8 hectare. Een hoop om te maaien. 피터의 적극적인 모습에 에릭은 Je zult er geen spijt van krijgen. 흔쾌히 계약을 하고 Antoine. Simone. 낡은 저택을 새롭게 바꿔줄 인부들과 대면하게 되죠. 이때 Sarai? 지난날 마트에서 보았던 청년을 다시 마주하게 되자 당황한 시몬. C'est des pizzas solides, ça. C'est pour ça que vous les laissez tomber? 그를 의식하기 시작하는데 Progresse, c'est bien. Avance ta main sur le manche. Ici. 기다렸다는 듯 자연스레 스킨십을 시도하는 미셸. 시몬은 젊고 멋진 남자의 손길에 내심 설렘을 느끼게 되죠. Ben jij dit?
Nee, dat is er. Dat is mijn moeder. Wie is dat? Nee, dat klopt. Maar waarom wist je dat allemaal niet? Ze is toch je moeder? Ze is het ook weer niet, want ze heeft me niet grootgebracht. Vond ze je niet lief? Soms lopen de dingen gewoon anders. 어린 시절 엄마에 대한 말 못할 상처를 가지고 있었던 시몬. 그날 밤 피터와 함께 시간을 보냈는데요. Nog eentje? Nog eentje. Doe Ja, nog één. laatste. 에릭이 자리를 비운 사이 시몬은 황당한 일을 겪게 되고 Simone, het is dat je nooit een moeder in je leven hebt gehad, dus ik kan het je niet kwalijk nemen, maar... Pasta. Een pizza. En slecht klaargemaakt ook. Dat kan echt niet. 뒤늦게 에릭이 돌아오자 피터는 아무 일 없었다는 듯 대화를 이어나갑니다. Jullie hebben het perfect voor elkaar. En nog 2 kinderen. Oh, zo leuk en om op te vreten, echt. En jij, heb jij kinderen? Nee. Maar de zoon van mijn ex voelt wel een beetje als een kind van mezelf. Hoe is jouw moeder hier terechtgekomen eigenlijk? Ze werd verliefd op een ander. Daar komt het kort gezegd op neer. Een gezin verlaten voor een man. Ja, toen Simone nog maar 6 jaar oud was. Maar ze heeft ons wel iets heel bijzonders nagelaten. Weet je niet? Oh ja. En dat niet alleen. Dankzij haar heeft Simone 2 ton op de bankrekening. 낯선 사람에게 거리낌 없이 마음을 여는 남편의 행동에 시몬은 불만을 표현하는데 Les 1. Zeg niet tegen een aannemer hoeveel geld je hebt. Peter is een vriend. Hij is een aannemer, Erik. Soms maakt dat niet uit. Dan heb je een klik. Schatje. Jij moet eens leren de wereld wat beter te vertrouwen. 다음 날 Niet slecht, toch? Dat is geniaal. Jezus Christus. Wat is hier gebeurd? Het duurt wel even tot die vergunningen klaar zijn. Dus Peter die stelde voor om dit te doen. Het hoge plafond geeft zoveel meer allure aan die ruimte. Maar we zouden hier toch gastenkamers krijgen? Ja, maar dat was toch een tijdelijke oplossing? 자신의 의견을 무시한 채 일방적으로 행동하는 남편과 피터의 모습에 시몬은 소외감을 느끼게 되고 Je vais t'aider. 때마침 매너 있게 다가오는 미셸의 행동에 묘한 감정을 느끼며 그의 손길을 거부하지 않은 채 담담하게 자신을 노출하게 됩니다. 그날 이후 Bon appetit. 미셸을 의식하기 시작한 시몬. Mama, kijk eens Wat ga je doen? Ik ga even langs Peter. Hij wil iets met me bespreken. Papa, wat? Hè? Wacht eventjes. Langs Peter, je zou toch iets met z'n vieren gaan doen? 그녀는 항상 일이 우선이었던 남편과 어느새 가족 깊숙이 들어와 있는 피터의 존재를 확인하게 되죠. Kijk eens, wat hebben we hier? Een geitje. Hij wilde ons het zo graag laten zien. Ik kon toch geen nee zeggen? Hondjes! Ah, Mark, ça va? Eeuw. Hoi. Zullen we drijven, jongens? Ja. Simone, Erik en ik hebben nog even na zitten denken over jouw gastenverblijven. En behalve de bovenetage, wat nu niet meer kan, is er eigenlijk verder weinig ruimte in het huis. Wat dacht je van als we gewoon naar buiten gaan? Naar buiten doen, als een soort vakantiehuisjes. Ruimte zat. Maar het zou echt veel slimmer zijn om nu gewoon door te pakken. Nee. Het zou toch jammer zijn als je nu op de rem ging staan. 시몬은 피터의 일방적인 행동에 불편함을 느끼며 설상가상으로 지난날 아이 학교 앞에서 울고 있었던 여성과 조우하게 되는데 En Peter werkt voor jullie? Zorg dat je een beetje afstand houdt. 그녀의 말에 불안감을 느끼지만 그날 밤 Hij had het over de vakantiehuisjes. Zou ik het morgen ook hebben? 남편의 무관심에 시몬은 실망하게 되죠. 다음 날 Waar zit die bricolage? Het is ongeveer 1,5 uur rijden. 1,5 uur? Volgens Peter moet er echt iemand mee die verstand heeft van zaken. Maar dan kan Michel toch gewoon alleen? Doe nou niet zo ingewikkeld. Ja, het kan dan niet op rekening en ik ga die jongen echt mijn bankpas niet meegeven. Hij eet je heus niet op. Niet wat? 피터의 제안으로 그녀는 미셸과 원치 않는 동행을 하게 되는데 하필 점포가 문을 닫자 그 둘은 식사를 하며 대화를 나누기 시작합니다. C'est quoi tes rêves? And my dreams. I don't know.
But the house is ready. Mais ça va durer des mois, ces travaux. Tu vas pas attendre tout ce temps pour être heureuse. I mean, what are your wish for now? Ici, maintenant. Les enfants sont heureux maintenant. 남편과는 달리 다정한 남자의 행동에 마음의 문을 연 여자. Tu penses tout le temps à tes enfants, tu penses à ta maison, à ta famille, mais tu penses pas à toi. 미셸은 자연스레 스킨십을 시도하며 입맞춤을 시도하는데 달콤한 그의 행동에 그녀는 그동안 잊고 있었던 설렘의 감정을 느끼게 되죠. 그렇지만 부정한 자신의 행동에 죄책감을 느끼며 다음날 뒤숭숭한 마음을 정리하지 못한 채 전화 한 통을 받게 되는데 Erik? Maar wat zeiden ze dan precies over je moeder? Ik bedoel, hoe ernstig is het? Ja, het is een beroerte. Het kan van alles zijn. Zal ik met je meegaan? Ja, die kinderen die moeten naar school. En trouwens, die mannen die moeten hier ook verzorgd worden. Iemand moet dat doen. Zullen we vragen of je zus komt? Sta je niet alleen voor? 결국 남편은 어머니의 병간호를 위해 한동안 집을 떠나게 되고 그의 빈자리를 대신할 시몬의 언니가 이곳에 방문하게 되죠. Wat fijn dat je er bent. Ja, tuurlijk. Hier, kom kijk. My god. Valt wel mee. Valt wel mee? Dit is... 그렇지만 우려했던 일은 항상 현실로 다가오듯 Hallo? 남편이 집을 비우자 미셸은 적극적으로 그녀를 유혹하기 시작하는데요. Baisse tes mains. Your hands. 시몬은 남자의 시선을 지키듯 조심스레 그와의 관계를 이어나가기 시작합니다. T'es magnifique, ça sert à rien de se cacher. Kom. 다음 날 Toch iets meenemen. Simone, attendez, vous avez oublié quelque chose. We need to go to bricolage. You remember? Parce qu'il faut qu'on achète des baguettes d'aluminium pour la soudure. Ça vous dérange pas si je viens avec vous? Pour moi, pas de problème du tout. 결국 그 둘은 미셸과 함께 하는데 Première, nous allons à l'école et puis avec tout le monde à bricolage. Super. Ok. Misschien is het wel een goed idee als jij anders even hier op ze wacht. Dan, 미셸과 둘만의 시간을 갖기 위해 애써 구실을 만드는 시몬. Die bricolage is echt verschrikkelijk en de kinderen haten het. Ja, nee, natuurlijk. Nee, dat is goed. Ja? Ja, natuurlijk. Dan, tot straks, hè? Oké. Haal ik je op, oké? 그렇게 그들은 함께하게 되고 시몬은 미셸이 적극적인 행동에 침묵으로 받아들이며 마침내 그의 집에서 금지된 사랑을 나누게 되죠. 그동안 느껴보지 못한 짜릿한 경험에 희열을 느끼는 여자. 그날 이후 그 둘은 때와 장소를 가리지 않고 서로의 몸을 탐하기 시작하는데 Ma mère était dépressive. Elle est morte dans cet accident. Enfin, c'était il y a longtemps. Tu avais quel âge? 6 ans. 그렇지만 그와 함께하는 시간이 많아질수록 자연스레 아이들에게 소홀하게 되고 Mag ik nog een beetje? Ja, neem maar. Hey, is het lekker? 동생의 행동에 점차 불만이 쌓여갔던 언니는 Nou, ik ga jullie missen. 시간이 지나 이곳을 떠나게 되죠.
ben niet blind, Moon. En Erik denk ik ook niet. 시몬은 자신의 불륜이 밝혀지자 두려움과 절망감에 서둘러 미셸을 찾게 되고 Il faut qu'on arrête. Promets-moi. Please. Stay away from the house. Please. 아쉽지만 그와의 관계를 정리한 후 집에 돌아와 아무 일 없다는 듯 남편을 맞이합니다. Wat is er eigenlijk met oma gebeurd? Ik vind oma heel lief. Oma is heel erg lief. En Lian? Ja, heel erg. Ja, en heeft ze mama een beetje goed geholpen. Ja. Ze ging me voorlezen toen ik mama kwijt was. Nou ja, waar was mama dan? Ze was in de badkamer met Michel. Ja, hij heeft gijzer gemaakt. En we ben maar water. Ah. Kom je helpen? Ik ben geen jongen, ik ben een meisje. Dat zeg je altijd tegen haar. 무사히 위기를 넘긴 시몬. 그렇지만 자신의 바람과는 달리 여전히 집에서 일하는 미셸의 모습을 보게 되죠. Qu'est-ce que tu fais ici? Demande simplement un autre boulot. C'est pas moi le patron ici. Hein. Faut que tu comprennes ça. Michel. T'es con quoi, tu fais quoi? Wij hebben er nog eens een keer heel goed over nagedacht. En het lijkt ons gewoon echt handiger als we doorgaan met de bouw van die vakantiehuisjes. Ja, die ploeg is goed op elkaar ingespeeld. Het is zonde om nu te stoppen. De enige investering die jullie doen is land. En ik bouw de huisjes. Wacht even, kunnen wij... Wat zijn nou precies je bezwaren, Simone? Waar ben je bang voor? En we delen de winst. Ja. Het is een win-win. Ik weet niet. 최근 이해할 수 없는 아내의 행동에 에릭은 불만을 표현하는데 Wat is nou eigenlijk het probleem? Want ik begrijp het niet. Kom dan gewoon met goede argumenten, want je frustreert de hele bouw. Ik heb de planning toch niet veranderd? Dat heb jij gedaan. Samen met Peter. Ja, omdat we dit niet kunnen laten lopen. Zo'n aanbod krijg je toch nooit meer, of wel dan? Denk eens even na. Het is gewoon genoeg, Erik. Echt. Sorry? Ja, wij zijn hier omdat jij dit zo nodig wilde, weet je nog? Alsof ik alleen maar aan mezelf zit te denken. Is dat soms wat je denkt? Ja, nou zo gek is het toch niet? In Nederland was je alleen maar aan het werk. Altijd. En alles wat ik doe is voor jullie. Ach, Maar godverdomme alleen maar bezig om het voor jullie zo goed mogelijk te maken. hou toch op, man. Ik hoef... Wat hoef je niet? Hoe zie je het leven hier dan voor je? Ga maar lekker slapen, oké? Werken, geld uitgeven, terwijl nergens wat verdiend wordt. Ik had 2 ton, Erik. Als we het gewoon rustig aan hadden gedaan, was er niks aan de hand. Jezus Christus, krijg ik daar nou ook nog de schuld van? Heb ik dat soms ook niet goed gedaan? Maar je hebt alleen maar commentaar. En jij bent er niet. Niet hier tenminste. 둘의 의견차는 서로에게 상처를 남기게 되고 설상가상으로 불안감이 엄습해오는 가운데 Considérez cette grossesse comme un cadeau de Dieu. 그녀는 미셸의 아이를 갖게 됩니다. Hoe zullen we hem noemen? Hopje? Hopje? Wipje. Nee, Wipje is toch een beetje... Pup? Ja. Pup. Hey, mam, kijk eens wat we voor Peter hebben gekregen. Oh. Wat lief. Kom jongens, we gaan. Simone, begrijp ik nou dat je toch een beetje op de rem bent gaan staan? Sorry? Jammer. Wist jij dat konijnen een van de gelukkigste dieren zijn? Geef hem 1 speeltje. En ze zijn wekenlang zoet. Wat verdomme, Simone, denk even mee. Erik is een doodgoeie kerel. Het enige wat hij wil is jou en de kinderen gelukkig maken. 시몬의 불륜 사실을 이미 알고 있었던 피터는 사업을 이어나가기 위해 그녀를 협박하는데 Erik, heeft Simone je nog verteld over ons verhelderende gesprekje vanmorgen? Nee? Over de vakantiehuisjes. Gaan we het toch doen? Weet je zeker? 시몬은 별다른 방도가 없었기에 마지못해 피터의 제안을 따르게 됩니다. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh bébé, oups, mademoiselle, je veux pas vous draguer. J'étais formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables.
그러던 어느 날 We blijven zolang het leuk is, oké? 시몬은 피터가 주최하는 파티에 참석하게 되고 Les gens heureux. Wat zien jullie er prachtig uit. Simone, heb je een prachtige jurk? Jullie feestje is ook daar. Misschien kun je daarheen. Bonsoir. Un verre rouge et un verre de l'eau, s'il te plaît. 그의 집안을 둘러보던 중 우연히 벽면에 걸린 미셸의 사진을 보게 되죠. Heb jij kinderen? Nee. De zoon van mijn ex voelt al een beetje als mijn eigen kind. Ma mère était dépressive. Elle est morte dans un accident. Tu avais quel âge? 6 ans. Wat zag hij er als kind onschuldig uit, hè? 뒤늦게 피터와 미셸의 관계를 알게 되고 그동안 우연처럼 발생했던 일들이 자신에게 접근하기 위한 그들의 계획이었다는 것을 확신하며 큰 충격에 빠지게 되죠. Who are you? What kind of games are you playing with me? I'm not playing games with you. Non? No. C'est ton père. C'est pas mon père, c'est ma Ach, hou toch op, man. You made me pregnant. I'm pregnant. What? No! I'm gonna get rid of it. 둘의 대화를 엿듣고 있었던 피터, 시몬은 분노를 표출하며 자리를 나서는데 Domme. Reçu aujourd'hui à 12h39. Simone, c'est moi. Les choses se sont pas passées comme tu le penses. Faut que tu me crois. Garde l'enfant, garde le bébé. I beg you, okay? 지난날 학교 앞에서 오열하던 여자의 모습에서 현재 자신의 상황을 투영하게 되고 Ja, bij mij. Simone, ik moet je spreken, nu. Als je thuis bent, blijf daar dan. Ik ben op weg naar je. 그녀는 상황이 악화되는 것을 막고자 서둘러 집으로 향합니다. Blijf van me af. Wat is er? Rustig maar. Ik ga alles tegen Erik zeggen, het is voorbij. Oh ja? Ook dat je zwanger bent. Ik heb toch gezegd dat in dit dorp niks lang geheim blijft. 이내 언쟁이 벌어지며 Erik, alsjeblieft, luister. Hij chanteert me. Ze hebben ons Simone. gebruikt. Ik heb verschrikkelijk... Ik zou me niet zo opwinden in jouw toestand. Waar gaat het over? Erik, nee! 때마침 미셸이 등장하는데 Wat is er? Hey, wat is dit? Zal ik jou eens wat vertellen, jongen? We worden familie. Je snapt het niet, hè? Nou, denk er rustig over na. Je draagt mijn kleinkind. 시몬은 분노를 참지 못하고 피터를 밀쳐내지만 예상치 못한 상황에 그는 목숨을 잃게 되죠. 눈앞에서 벌어진 끔찍한 사건에 전의를 상실한 사람들. 미셸은 무엇인가를 계획한 듯 Ramène la voiture, il faut pas qu'on te voie, ok? 그들에게 주의를 주며 고심에 빠지는데 한편 피터의 차를 몰고 그의 집으로 향하는 에릭. Oké, oké. Heeft hij gezien? 그렇게 집에 돌아온 시몬. 말끔히 정리된 사건 현장을 보며 안도하는 순간도 잠시. 다음 날 경찰이 들이닥치고 Nous avons retrouvé le corps de Peter Meyer. Il y avait des photos de vous sur son portable. Un voisin vous a vu près de sa maison. 그녀는 살인사건 용의자로 체포되어 유치장에 수감되죠. Bon, on a finalement trouvé un interprète. Dès qu'il sera là, on viendra vous chercher pour un interrogatoire.
Simone, tu m'entends? Tu dis rien, d'accord? Tu dis rien. Vous voulez bien me suivre? Vous pouvez rentrer chez vous. Nous avons des nouveaux éléments dans cette affaire, mais vous devez rester à la disposition de la police. Et surtout, ne quittez pas le territoire. 이때 Ce monsieur s'est présenté ce matin et a avoué les faits. 시몬은 경찰에 붙들려 오는 미셸을 보자 그의 진실한 사랑을 깨닫게 되고 무사히 집에 돌아온 그녀는 뱃속에서 자라고 있는 그의 아이를 만지며 이렇게 영화는 끝이 납니다.